Zeeland grijpt naast prestigieuze Hyperloop. Wat ging er mis? Het is vrijdag 20 december. Dit is Zeeland Nu. Groningen had meer te bieden. Politie zoekt naar lichaam vermiste Belg. En eerste winkel dicht door afgesloten Westkade. Dames en heren, goedenavond. Een deceptie. Dat was het voor de Zeeuwse betrokkenen vandaag. Na maanden van voorbereiding blijkt dat het testcentrum en onderzoekslaboratorium voor de Hyperloop naar Groningen gaat. De vraag die overblijft is natuurlijk waar het misging. Dat straks, eerst even terug naar vanmiddag. Of het een kwestie was van de goden verzoeken of gewoon Zeeuwse gastvrijheid, dat zullen we nooit weten. Maar het gebak voor de bekendmaking bleek prematuur. Want de Hyperloop komt niet naar Zeeland. Het telefoontje ging om iets voor 12 uur vanuit Delft richting het provinciehuis in Middelburg. Ik moet jullie helaas teleurstellen. Want Groningen heeft uiteindelijk gewonnen. Ja, dat is gewoon enorm balen. We hebben met elkaar 3 maanden lang hard gewerkt om het beste witboek neer te leggen om die Hyperloop inderdaad in Zeeland te krijgen. En als dat dan niet lukt, dan is dat balen, jammer. En tegelijkertijd ook weer gewoon direct vooruitkijken. We hebben de locaties op verschillende aspecten beoordeeld. Daar was bijvoorbeeld gewoon de bouwcriteria was daar een onderdeel van, het ecosysteem met partnerships en het financieringsvoorstel. In principe op alle 3 de vlakken heeft Groningen net iets beter gescoord dan Zeeland. Het Hyperloop Center gaat bestaan uit een onderzoekslaboratorium en een buis van 3 kilometer. En daardoor gaat de capsule vliegen met maximaal 1000 kilometer per uur. Zeeland en Groningen waren de laatste kandidaten voor het centrum. In Groningen is veel publiekelijk actie gevoerd voor de Hyperloop. En in Zeeland niet. De vraag is of dat het verschil heeft gemaakt. Nou, dat heeft geen enkele rol gespeeld, want we hebben echt puur gekeken van wat is het voorstel en daarop beoordeeld. Het is natuurlijk ontzettend mooi om dat enthousiasme te zien, maar in de keuze heeft het gewoon geen rol gespeeld. Is niet anders. Ja. Gelukkig hebben we de gebak al op. Ja, bij mij in de studio is verslaggever Remy Oppernier. Remy, het geloof was er in Zeeland. Hoe kon het dan toch misgaan? Ja, eigenlijk zijn ze op alle gebieden waarop getoetst is afgetroefd. Er was meer geld beschikbaar in Groningen. De locatie die ze aan konden bieden, vonden ze beter. En de omstandigheden eromheen waren beter, zoals een grote universiteit die je in Groningen hebt. En wat lopen wij dan nu als Zeeland precies mis? Ja, verschillende dingen. Een innovatief, bijzonder prestigieus project natuurlijk. En de aantrekkingskracht die dat heeft, trekt andere bedrijven aan, zoiets. En vooral banen. Hoeveel precies is niet helemaal duidelijk, maar er wordt gesproken over minimaal 110 en maximaal ongeveer 1000 banen. Ja, wat zit er nu op? Niets anders dan huilen in een hoekje? Nou, vanmiddag werd gezegd op het provinciehuis door een medewerker, het voelt een beetje alsof je verkering uitgemaakt is. Dus er werd wel even stevig gebaald, maar er werd meteen al gezegd van nou, we kijken positief vooruit en wie weet wat de toekomst ons nog gaat brengen. Remy Oppernier, dankjewel. Het scheepvaartverkeer op het Schelde-Rijnkanaal heeft vandaag ruim 4 uur stilgelegen in verband met een politieonderzoek. De politie was met duikers aan het zoeken ter hoogte van de brug tussen Brabant en Zeeland bij Sint-Philipsland. De zoektocht houdt verband met een onderzoek naar de Belgische loodgieter Johan van der Heijden, die spoorloos is verdwenen. Waarschijnlijk is hij door geweld om het leven gekomen. Mogelijk is zijn lichaam of een deel daarvan gedumpt in het water hier. Verzekeraars VGZ en Unive moeten opnieuw kijken naar de afgewezen vergoedingen van 21 Zeeuwse patiënten. Volgens de rechter zijn de afwijzingen te slecht onderbouwd. De patiënten stapten samen met de stichting Revalidatiegeneeskunde Nederland naar de rechter, omdat zij hun behandeling bij een revalidatiekliniek in Zeeland niet vergoed krijgen. Dit terwijl alle andere verzekeraars dezelfde behandeling bij de kliniek wel vergoeden. De situatie in Capelle is nu nog penibeler geworden. Waarnemend burgemeester Huub Hieltjes, hier op archiefbeeld, is voorgedragen als burgemeester van Duiven in Gelderland. Hij vertrekt binnenkort. Ondanks de 39 sollicitanten heeft de vertrouwenscommissie van de gemeente nog niemand gevonden die ze geschikt vinden als opvolger. Commissaris van de Koning Han Polman gaat begin volgend jaar met de gemeenteraad om tafel, maar laat al wel weten dat Capelle nooit zonder burgemeester zal komen te zitten. En dit tunneltje moet de gevaarlijke situatie bij de rotonde naar het Value Park bij Terneuzen naar het verleden verwijzen. Fietsers kunnen vanaf nu ongehinderd onder de aanvoerweg doorrijden.
fietstunneltje is aangelegd eigenlijk om 2 redenen. Enerzijds om de doorstroming op de rotonde te bevorderen en anderzijds voor de veiligheid van de fietsers. De kosten, €850.000, zijn betaald door Douw, de provincie, de gemeente Terneuzen, de Westerschelde-tunnel en het Value Park zelf. Het oude fietsplat wordt afgesloten zodat iedereen, zowel de schoolkinderen uit Hoek en Biervliet die naar Terneuzen moeten, door het fietstunneltje gaan, als wel de mensen die in Terneuzen naar het Meetenis Value Park of naar het Douw Industriepark gaan. Na meer dan 50 jaar sluit familiebedrijf De Kaai in Sas van Gent de deuren. En daarmee lijkt het eerste serieuze slachtoffer van de afsluiting van de Westkade te zijn gevallen. De winkel begon toen als een parfumerie van de oma van de huidige eigenaresse. En haar opa had een kapperszaak. In 1977 werden de zaken samengevoegd en kwam de vader van de huidige eigenaresse in de zaak. Zelf werkt zij nu 32 jaar. De drogisterij is niet failliet, benadrukt de eigenaresse. En dus gaat de winkel niet meteen dicht. De komende tijd wordt zoveel mogelijk van de voorraad nog verkocht. Bij mij in de studio is verslaggever Niels Schuurbiers, die de zaak voor ons volgt. Niels, deze drogisterij zegt specifiek: het komt door de afsluiting van de Westkade. Het is natuurlijk wel zo dat er in Zeeland vaker winkels dichtgaan of failliet gaan vanwege een terugloop van klandizie. Natuurlijk spelen er altijd meerdere factoren, maar die afsluiting van de Westkade was wel een erg grote, zo zei de eigenaresse van de winkel tegen mij. Het scheelde de helft van de klanten, vooral de Belgische klanten, konden daardoor de winkel niet meer zo goed vinden. En de oudere klanten bleven weg. En dat is natuurlijk een hele belangrijke doelgroep voor een drogist. Ja. Zij besluiten nu zelf te stoppen, eigenlijk om een faillissement voor te zijn. Gaan we dit nou vaker zien, denk je? Blijft het bij een incident of is dit het begin van meer faillissementen of sluitingen van winkels? Nou, we hebben onlangs gehoord dat Filipine ook last heeft van deze afsluiting. En het mag geen geheim zijn dat de middenstand van Sas van Gent natuurlijk deze langdurige afsluiting ook voelt. Als je dan weet dat die weg al dicht is sinds februari en dat die mogelijk nog heel volgend jaar dicht blijft, ja, dan zou ik niet uit durven sluiten dat er meer gaan volgen. Nou, jij blijft dat natuurlijk voor ons volgen. Niels, dankjewel. De muziek in verpleeghuis Het Gasthuis in Middelburg kan wel wat meer pit gebruiken, vindt een van de bewoners, Hugo Zevenbergen. Want het lied Als de klok van Arne Muiden wordt wel heel veel gedraaid. Daarom kwam hij in actie. Ja, dat was wel heel erg op het sjouwen van de klok van Arne Muiden. Daar dacht ik van, nou, daar kan ik me niet voor je vinden. Ik ga maar eens mijn muziek ter hoor laten brengen. Wat vindt u van zijn rockmuziek? Nou, Malte, ik ben niet zo rockachtig, maar dat geeft niet. Ieder zijn. Wat is dan uw lievelingsmuziek? Ik ben christelijk en ik doe veel geestelijke liederen. Hè. Iets meer variatie in de muziek kan het verpleeghuis wel gebruiken. En daarom organiseert Hugo Zevenbergen dit jaar de Gasthuis Top 20. Op 3 in de Top 20, Danny Vera en Rollercoaster. Here we go. 2 jaar woon ik hier. Dat is soms een hard gelach. Maar ik maak het beste van. Really don't know why. Is het een beetje een goede top 20 geworden? Best een goede weergave van wat er leeft in het gasthuis. Rob de Nijs en Wim Zonneveld hoog in de top 20. Maar op nummer 1, de grootste hit van de Eagles. De Eagles en Hotel California. Zou u willen dat er wat meer rock gedraaid zou worden hier in huis? Ja, dat wel. Ja, het is beter omdat je morgen als de klok van Arne Muiden, want dat hoor je hele dag. Dat is geen muziek. Echt een beetje rock'n'roll, een beetje... Ja. Beetje meer pit hier in huis. Ja, dat vind ik wel echt leuk, ja. Hotel California op 1, wat vindt u daarvan? Dat vind ik een heel goed nummer. Die mag volgend jaar weer op 1. Het was nat en grijs vandaag, maar vanmiddag werd het allemaal wat droger, gelukkig met voorzichtige opklaringen. Kwam ook een stevige zuidwestenwindopgang, windkracht 4 tot 6.
Morgen dan is het overwegend droog, maar morgenavond gaat het dan weer opnieuw regenen. Zondag eigenlijk hetzelfde, bewolkt en af en toe kans op een buitje. Straks een nieuwe uitzending van Terugkieken bij Omroep Zeeland. Ouders wisten gewoon wat goed voor jou was. Op een bepaalde tijd thuis zijn. Nou, haal het maar niet in je hoofd dat jij dan echt veel later thuis kwam. Want het was allemaal natuurlijk, ja, het is voor je eigen bestwil en pas maar op. En je zult later nog wel eens aan me denken als ik dat gezegd heb. Dat straks en ik wens u alvast een heel goed weekend.